Al mag je het ook niet in leren natuurlijk, maar hij rookt wel. Oh, oh. En hij niet, hij pijpt. Nee. Mogen we dan ook een rave party bij jou organiseren? Dan een pas op, dan ik weet en dan word je heel boos. YouTube. YouTube, ja. Oh ja. Wie begeleid? Huh? YouTube of Arbo? Heb je het wel gevolgd? Ja, ik heb zelfs die video van... En mijn video's niet gekeken, zei je? Ja, nee, maar omdat jullie allemaal... Ja, dat is toch wel een ander geval, weet Jezus. Je wel. Nou, we gaan een clip opnemen voor mijn parody van drank en drugs. Hoe heet die? Pis en nef. Nee, rood met pis heet die. Rood met pis. Pis. Ik hoop Josje nu beeld, ik kan je niet zien. Ik heb geen clipje, maar ik denk dat Josje nu beeld, toch? Kijk maar. Josje is de lens, dan ziet de lens mij ook. Zolang Josje in beeld is, dan gaat hij barsten. Dat is wel het geval. Nou, we gaan nu opnemen de clip. We zijn druk met de opnames bezig. Voor de viral clip van Rood met Pus! Yeah! En hij is rood. Nu ben ik met Pus. King Kleine. En straks ben ik Lucky Facts. Toch? Ja. En hij is ook een belangrijke character in de clip, want hij heeft wel zijn swaggy kleding. Daarvoor. Ayossi. En Mootje. En we gaan nu opnemen. En hoe ga jij het redden, die basket? Want jij moet zo die basket in daar. Ik ga het wel redden. Of die doet pijn in je ballen. Ik denk. Ik pak die wel. We gaan daarin zo! Lekker! Ja. Nou, Mo en Ayossi samen. Ja! Ja. We hebben een nieuwe naam bedacht. We gaan iets zeggen. King Kleine en Rucky Vex. Nee, het wordt Kinky Kleine. Ja, dat is een goeie. Stom dat ik er zelf niet op kom. Mooi bedankt. Ja, oké, maar jij zei dat ook. Mooi op gelijk. En hij is al stoned. Hij heeft net voor de clip net moeten blowen. Maar hij nam echt 8 hijsen zonder dat hij adem kon halen. En dat is niet slim. Het zat echt hier gewoon. Dit zijn de sigaartjes van oud en nieuw nog. De sigaartjes van oud en nieuw. Oh, Josje, wat heb je nou? En ik heb een rondom handen. Die is ook voor de clip. Die heb ik bij mijn vuurwerk gekregen. Oh ja. En dit is jouw sigaar? Ja. Bij zes vriendin smoesjes, jongen. Hij heeft een vriendin aangebruikt van zijn condoom, man. Hij heeft toch gewoon een vaste vriendin. Maar ja, we hebben een sigaartje dat ik gekocht met kerst, of met kerst, met oud en nieuw. Voor mijn vader van die grote en van mij, kleintjes, 50. En Nio is helemaal boos, want ik mag niet roken. En ik rook eigenlijk nooit. Ik kan deze in leren. Al mag je het ook niet in leren, natuurlijk. Maar hij rookt wel. Oh, oh. En hij niet, hij pijpt. Nee. We gaan verder met de opnames. Het is 7. Het is 7. Ja, dus kijk allemaal. Huh? Ik zie allemaal jochies langlopen en dan zie je de camera van de Josja. En dan zegt ze, what the fuck, het is 7 hier. Jas is van mijn stage. Oh nee, het is Mo. Zeggen ze, het is Mo. Beelsleden. Ja, ja, ja. Nou ben ik dus een Rucky Facts. Dit is dus een iets ander personage. En hij is gewoon... Oh, Mo gaat al op een bedacht hoor. Ik ga met zijn pielemotie daarop zitten schuren. Maar we gaan verder. Nu ben ik Rucky Facts. En hij is nog steeds, ja, hoe noem je eigenlijk in de clip? Geile Harry. Geile Harry. Kijk hem staan, jongens. Hoogtevrees en alles. Ja, hier. We zijn nou in de ghetto van Amerika. Ghetto, Waterwijk, Portie. Toch, Mo? En hier is Rucky Flex. Nee, Facts. Rucky Facts. Rucky Facts. Jammer! Zie je, jammer! Doreen! Jammer. Het is, we zijn gewoon in Waterwijk op. Maar we gaan nu verder. We gaan verder op met de opnemen van de viral video. Rood met Pus. Nou, we hebben ook in onze clip natuurlijk heel professioneel special effects en stunts. En dit is de stuntman. Hi. Ayossi. Ayossi Oostdijk. En die gaat nu voor ons. En Mo de cameraman. En die hebben ook stunt ervaring, want hij werkt niet nog eenmaal zien. Het is geen reclame hoor, maar hij heeft Red Bulls, niet commercieel video, Dutch View, die heet tegenwoordig NEP. NEP. En RTL7. Zo, even reclame, shout-out. En de Noordface. Want daar loopt die stage, hè? Oh ja, Noordface, jeez! Nu weet het zelf! Oké, dan komt die stunt! Camera loopt! Ik hoop dat het goed afloopt, stunt. Gaat fout. 3, nou gaan we zo maar. Kan ie? Wow! Wow! Woe, wat een stunt! Mag ik nog een keer? Ja, hoor. Rusje, wat doe je? Goed zo. Nee, voor mijn scène. Ja, voor je scène. Is alweer je scène gezet in. Nee, maar ja. We gaan nog een paar shots. We hebben geen muziek bij. Het gaat om een paar shots. Dat hij echt. Ja. Zal... Ja, kijk, als je hem hier dan neemt, is ook vet. Kijk, als hij ligt, dan zie je zijn achterkant. Doe het bewegen is. Nou, ik ben omgekleed weer. Ja, oké. Okay. Het is in de clip. Ja, maar het is in de clip ook één. Hij moet ook gaan glijden in het huisje. Ja, we zijn eigenlijk klaar met opnemen, maar dan kom je altijd achter rijen langs. Je water ook te gaan naar de snackbar. Snackbar moet ik zeggen, maar ook niet daar. Snackbar het centrum. Maar we komen ineens langs die speelpartij, speelpleintje. En daar heb je ook iets wat in de clip zit. En die hadden we niet, we hadden nog geen schommelclip ding. Een mooi glijbaantje, een huisje, allemaal voor de Josja. Dus dat gaan we nog even opnemen, toch Mo? Met de vette RTL 7 camera. Je beestje.
Huisje, boompje, mootje. Nee. Huisje, boompje, spleetje. Nee, maar huisje, boompje, spleetje. Toch, mootje? We zijn in de snackbar van hem nu, en van mij. Want ik heb net een praatje gehad met hem, dat is de eigenaar. En die ken ik al echt vanaf dat ik 16 was of zo. Geinplein, dat is daar, hè? Daar helemaal. Dit is bij de vissenbuurt eigenlijk, hè? Valt het net onder. Botplein. Dicht bij jou, ja. Botplein, is toch vis? Ja. En Mo voelt zich niet zo gemak, want hij is bang voor scooters hier. Mama, mama, Alex, mama, ik zit hier al met de scooter. Nee hoor. Nee, ik ken het nog gepraat, hij ken me al wel, maar ik ken hem echt dat ik 16 was, dus op 2 jaar. Ja, ik kom hier ook al vanaf dat ik 10 was of zo, 10, 11. Yes, milkshake! Thanks. En nu gaan we even eten, toch? Hebben we wel verdiend. Dus ik tracteer op een partijtje, frikandelletje en milkshake. Maar mijn kleintje aan, nou, op middel kunnen we toch niet.